Mijn naam is Karen Koers, ik ben jeugd- en jongerenwerker bij Bottels gemeente Sluis. En jongeren- en jeugdwerk, wat houdt dat in? Dit houdt in dat wij jongeren begeleiden in hun weg naar volwassenheid. Achter ons zie je Time Out staan. Daar hebben wij iedere middag een buitenschoolse scholierenopvang voor de scholieren van het Swingcollege. Zij kunnen bij ons allerlei activiteiten doen. Ze houden zich bezig met PlayStation, met elkaar. We hebben ook nog avondopenstellingen voor de avondjongeren. En het jongerenwerk gaat ook nog ambulante kernen in. En nu staat er een grote gele schoolbus bij de Time Out. En waarom staat die daar? Een groot onderdeel van het jongerenwerk is preventie, dus ook voorlichting. Wij weten natuurlijk niet alles, dus wij doen heel vaak een beroep op Indigo. En zij doen dan de voorlichting en zij scholen ook het jongerenwerk bij. Ja, mijn naam is Leo de Pan. Ik ben preventiewerker bij Indigo en ik doe een stuk voorlichting rondom alcohol, middelengebruik, social media. Ja. En we hebben hier een hele mooie gele bus voor de school staan. En waar is die voor? Die bus die gebruiken we eigenlijk voor het project Blijf Cool. En daar rijden we eigenlijk mee langs de basisonderwijs. Hebben we elke keer groep 8 hebben we daarin. Dat is eigenlijk een lesprogramma wat we structureel doen. Zeeuwsbreed. Vanmiddag staat hij hier bij de Time Out in Oostburg. En hebben we eigenlijk iedereen uitgenodigd die maar wil. Het Swingcollege, de docenten, leerlingen. Ja, het is nog rustig natuurlijk, het is nog vakantie. Maar ook de buurt en professionals zijn welkom om een stuk voorlichting van ons te krijgen. Ja. En waar gaat die voorlichting over? Ik heb hem eigenlijk breed uitgezet. Het kan overal over gaan. Ik heb de voorlichting over alcohol bij, ik heb de voorlichting over drugs bij, over roken, energiedrank, social media. Dus het is een beetje afhankelijk wie we in de bus krijgen, waar de vraag naar is en dan gaan we daarmee aan de slag. Kan je iets uitleggen over social media? Ja, social media is niet meer weg te denken uit onze maatschappij. En alle jongeren gebruiken het en volwassen mensen gebruiken het ook, denk ik, grootste gros wel allemaal. En social media is natuurlijk een superleuk en interessant iets. Dus er valt heel veel te doen, maar het heeft ook wel een keerzijde, de duistere kant om het dan maar zo maar te noemen. En dan moet je denken aan grooming, het online pesten, het sexting en dergelijke. Ja, daar willen we wel bij stilstaan dat ook wel risico's en gevolgen heeft. Ja. Docenten en scholen denken heel verschillend over het gebruik van iPhones. Wat is jouw idee daarover? Eigenlijk, wat ik zou willen zien is, die telefoontjes zijn niet meer weg te denken in onze huidige tijd waarin we leven. En ik denk dat ze daar creatief in moeten denken hoe ze die telefoontjes ook in de les kunnen gebruiken. En dan sla je denk ik 2 vliegen in 1 klap, want dan kunnen die leerlingen daar toch mee aan de slag. Maar je gebruikt het ook functioneel. En wat ik nu nog vaak zie is dat ze moeten de telefoon inleveren, dat geeft wat strijd en wat wrijving en dergelijke. Maar ja, als je het op een creatieve manier kan gebruiken in de les, dan heeft het zeker ook meerwaarde, denk ik. Als het mobieltje niet van toepassing is in de les, dat je het niet gebruikt voor een of ander lesdoel en je vraagt gewoon om het weg te bergen in je schooltas en dat gebeurt niet en het moet worden ingenomen, dat dan de reacties heftiger zijn dan bijvoorbeeld pakweg 10 jaar geleden. Dus daaraan merk je wel dat het meer leeft bij de jongeren. Dus dat is misschien een signaal waar we op kunnen letten van dat we er blijven aan denken dat het nog altijd een middel is tot contact en dat niet het middel gaat regeren over het doel. Zo gek is hij niet, want er past precies een sigaret in. Dat is een van zijn favoriete bezigheden, roken. Dus ik mijn klas. Ja, goed. 1 sigaret. Nou ja. Dat is behoorlijk, hè? Ja. Ik weet niet of je wel eens van die foto's hebt gezien van die zwarte longen. Ja, die heb ik al gezien, ja. En dit dat ik die niet heb. Ja, want dit mannetje is zijn favoriete bezigheid is roken. Kijk, en hier zie je dat eindelijk weer terug. Dat is eigenlijk al die teren en nicotine. En hier word je ziek van uiteindelijk. Hè? Ja. Ja.
maakt het allemaal gezond. En dan komt het uiteindelijk ook op de site.